Goedenavond, welkom bij de Afrikaanse nieuws op RTV 2. Nog mensen stoot alles geëis na de boek hebben de hele tijd geëis. 70 registraties en de hele tijd mensen stoot alles protesten. Geweld in de rechters om voor te gaan naar de ook rechters en de vliegtijd. In de MP van de geheel, in de DA heeft de geheel van John Steen heeft gezegd naar de ook rechters van de geweldcampagne. Van die protest heeft de geheel dit besteden. En nog mensen stoot in KwaZulu-Natal heeft de geheel dit geëis. Deze komt 500 mensen dood in de vloeden en de geheel dit die helemaal gebrand geëis naar die in KwaZulu-Natal. Nog mensen zitten alles geëis. En dat bij 70 registraties in de geheel dit. Meer dan 50 plaatsen in de geheel dit. Dan komt de van in KwaZulu-Natal in de geheel dit protesten. Ik ga in Oorskap het die geheel dit en Nelson Mandela Bay het die geheel dit geëis. Ook een geëis. Nadat de geheel dit besteden. 70 registraties in de geheel dit geëis naar de rechters. Meer dan 50 plaatsen in de geheel dit besteden. 70 registraties in de geheel dit besteden. In Mosselbaai in Oorskap het de geheel dit besteden. Die 70 registraties in de mensen dood en protesten gemaakt. Nog mensen in de geheel dit besteden. Ons moet voor wie van vooraf naar de protest geraakt wordt. Ons zie je dit af achter in die weer toeje. Ons zie je dit af achter in die weer toeje. Gooi dan en rustige vinden. Tot ziens.